Net alle Frieske toppers binnen Joert op het ijs te vinden. Zo zitten Sven Kramer en Jorrit Bergsma op een fiets. Ze trainen voor het NK Hutfietsen. En dat is een tjinvaller voor Australiër Nathan Riley. Hij is speciaal naar Nederland vlogen om op het Simmerijs te trainen. Maar hij moet wachten op eigenlijk Sjoerd de Vries van Twellegeer. Die verneemt dat het lang lien is dat er op het ijs staan het. Ja, de specifieke druk is nog net wend. Dus ja, er komt, als ze maar 40, 50 een bocht in race, dan komt er wel wat druk op die voeten. Dat is een druk die kerst alleen maar opziek je eigenlijk op het ijs. Jan Zwier van Tialf past de periode van Simmerijs aan op de topsporters. Oors kan het net uit voor Tialf. Dus de schaatsriedersboom, die maakt het mogelijk. Die leidt steeds maar de basis onder het Simmerijs. En als de basis eronder leidt, kunnen wij ijsmeidje. Dan is er een dekking van verste kosten. En op het moment dat de verste kosten dekt binnen, ja, dan is de recreant, dat is het stukje wat wij fietseren. Recreanten liek als de Australiër. Als jocht Riley hem zelfs net als recreant. Dus zou hij zijn baan op om zijn dream weer te maken. Voor Australië uitkomen op de Olympische Spelen van 2018. Well, I guess I've seen the Dutch do some amazing things in the last few years at the Olympics and the World Championships and the World Cup, and Jorrit and Sven have been big inspirations. So that really touched me at home, and I decided to dust off my inline skates and get training for the ice. I've dreamt about this place for so long, and here I am. It's perfect.